Weet u wat ik daar net heb gedaan? Weet u wat ik daar net heb gezet? 2 verse jogo's. Net uit Paramaribo. Maar nu, vanaf ik uit Suriname ben, Nyabasani. Maar ik kon het nergens, je weet het is moeilijk hier hè. En ik kwam op Schiphol hè, Schiphol ja heet die. En ik dacht, god, ik heb dat ding vanaf Paramaribo, ik ga maar dat ding gooien ergens. En ik bezig. En ik zo een tikje op, meneer. Wacht maar, plasje meer, plasje. Meneer, u doet wat tegen de wet? Ik zeg, godverdamme, tegen de wet, ik doe toch tegen die muur? Maar nou, weet u dames en heren, wij mensen, Libisch, maar we zijn toch zo gek soms hè? We geven zoveel geld uit, honderden, duizenden, miljoenen, werken hard, gaan naar geweldige diners, kopen de duurste maxi's, de duurste kostuums, om lekker te gaan eten. Sommige mensen hebben het niet eens. En waarom eten we? Om het weer weg te gaan gooien daarachter, hè? Zoveel moeite, zoveel energie. Voor het rooien bakken. Is toch gek? Maar dan kom ik nu. Bes mino do asani, skoutu hormi. Op Schiphol, dan mabif oras aan miguanga san baka. Midoro Centraal Station naar Amsterdam, kan je voorstellen. Ga ik weer proberen met Luko. Heeft mij aan politie. Nergens. Dan kan je me trooien, ja. Weer tegen de muur. En ineens. Wamang, nak me aan het koren bakken. Meneer, midrai, asem skoutu. Zo pech. Zelf de politieagent. Bitak bigad om deden ook. En werkelijk is apuro aan bon. Meneer, je hebt een bon, 15 gulden betalen. Boete. Bitak bombas. Ik zal het maar doen. Puram saka. Maar nou na 15 gulden. Met jama 25 gulden. Ik zeg alsjeblieft. Hij zegt, ik heb ook geen wisselgeld. Ik dacht, nou goed, hou het maar, want alle ga ik schijten. Dames en heren. Ja, je hebt veel lekkere dingen die met een P beginnen. Ja, ik weet waar u denkt. Een van die lekkere dingen is politiek. Ja. Wel, en er is toch geen mooier onderwerp dan politiek om lekkere moppen van te maken. Je verstaat? Wel, dat moet u horen. Weet je wat het verschil is tussen een schooljongen en een statenlid of minister? Huh? Niet het niet. Dan zal ik u vertellen. Wel kijk, een schooljongen die doet zijn best om over te gaan, maar een statenlid of minister doet zijn best om te blijven zitten. Je moet raden me lafu. Bidawan presi. Biere wan mai krutanga wan ching. Rapport deed toch. Altijd al moeilijk deed. Apchiko nou zo. Zo aan maar rapport. Wel, als die mensen geen meubels hadden in huis, dan zou je zeggen bij boom, want zo stoer. Zo stoer. Amatak, meisje, dus je rapport is weer slecht. Meisje, nee, Pietje. Meisje, nee, zaak, ja. If you know one lady, dat roos statenlid of minister. Maar nou, dames en heren, is sap zo aan day. Wampje boy, aboy lees Koran tala day. A eerste bladzijde van Koran, die voorpagina, politiek. Aboy tak maar luister, die demo actie. Wat is nou precies politiek? Dat is toch een moeilijke vraag om te formuleren. Atak maar boy, kijk, zit even. Ik ga je een praktisch voorbeeld geven dat je precies weet wat politiek is. Atak, kijk, luister me boy. Zie ik,
Bij je vader toch? Ik ben eigenlijk de grote kapitalist. Want ik moet voor het geld zorgen in huis. Ja, pa. Je moeder, die moet het geld besteden in huis. Dus zij is de minister van Financiën. Onthoud je dat, jongen? Ja, pa. Dat dienstmeisje, bediende, die is eigenlijk de arbeider. De arbeidersmacht, want zij werkt hier, hè? Je verstaat ook, boy? Ja, pa. Jij, jongen, jij bent de jeugd. De toekomst, het volk van morgen. Jij bent de jeugd. En natuurlijk ook je broertje, de bawamtje zo, 2 jaartjes. Jullie zijn de jeugd. Dat boy onthoud alle deze aan die stok. Boy tak mi gado, maar toch mi maar verstaan sa politiekete. Aboy go sribi. Manting aboy wiki. Aboy denkatora. Nanu mante da boy wiki. Aboy wakain Osaka foroiti. Aboy shap timbrada 2 jaar. Pot 1 biji. Isabi tok. Ipi. Nanga 2 letter. Naina foroisi. Aboy Lucas Santo tak mi gado. Aboy waka hero so sukalas mano wan fe no wansma. Waka so barkari disi mapa ni mata boy ma fe ni fko pura sani. Da moro shuto da chito ti boy di potasani. Aboy lolo nasani. Maar nou terwijl aboy suku so da boy gomitang a tribi camera fapa. Da yere wan gestommeli na camera. Chimboy ba. Aboy fringe ay na srotolo. Da boy si papa nanga bediende ina camera. Da boy draai. Da boy tekwam chindenki. Atak ai. Nu weet ik wat politiek is. Nu weet ik wat politiek is. Terwijl de minister van Financiën nergens te vinden is, dat naam maar. Beert de kapitalist het voor de arbeider in haar camera? Ja. En de jeugd scheidt. Dam! Wama sutuan tramang. Maar traman no dede. Samsa no aksmi dat. Ik weet het ook niet. Skoutu doro. Tekaman di suta cara magwe. Je begrijpt taki? Amam ga krutu. Hij moet dus een verdediger, een advocaat hebben. Ama actie wa afkati. Ama actie wa afkati. Ano die enyang. Ama kisu afkati. Mano afkati lera matak luko. Tau to ga krutu. Alasani sa rechter actie. Impichi mi no sabi. Dus sayo tayo amata ma actie. Amatak mi no sabi. De maar repeteer oefenasan. Alasan mi no sabi. Pam pam akutu ori. Rechter samatak. Meneer, hebt u geschoten op die meneer? Mi no sabi. Meneer, waar hebt u dat wapen gevonden? Mi no sabi. Ala de man baka yang de blaka jakte lu kutak sep sama si. Wat tramak kabin, wat rechter kabin baka. Atak meneer, u schijnt niet zo goed wijs te zijn. Mi no sabi. De ma aksa ma bijna 100 sani. So mi no sabi. De ma ko weer aan, maar de matak laten maar gaan hoor. We zien wel later wat we met hem doen. Ama vrij, ama gue. Je bereikt afkatief ama breed, ama tak ai mi boy. Asan waka. Today abaka mango namang. Afkati go namang, maar schrijf wang kwitantie. 350 gulden. Afkati moest kiezen money. Uiteraard. Maar schrijf wang kwitantie jamang. 350 gulden. Ama go namang also. Ama tak zo.
Gefeliciteerd, je bent vrij. Hier is mijn kwitantie, 350 gulden. Sap houtaki, tega afkati. Mi no sabi. Amatak mami gado ma mi roko ji tok mijn pai mi no sabi. Maar jere ja. U sabi, tinengerek baforala senang, de lomplei, buurvrouw, tjeplanga, buurman, ting. Heer de lole gabaka jare, plei, chibritiche, plei, ala sot sani, pop chipatu, anga de wan dat so, ik kreeg bon. Maar dan nou, ik ben een vrouw, toen vrouw beliept zeggen, ze wan bia wan pti umap ting, 11 jaar of 10 jaar. Daar trouwen bia wan op wan boy, wan man boy, ook vast hem leeftijd. Dat is toen dat je plei ala de. Maar tegenwoordig, een moderne wereld doet hè. Je verstaat voorstellen, dat is aan de websa. Op 15 jaar kon zwanger. Ja, kon zwanger en dan nog een keer zwanger. Gewoon echt te wang. Alla des maske vakang. En eerst maar die de ornapchi boy daar bij pleegen hier deed natuurlijk toch. De orapchi boy. Amma van meisje tak amus dapchi boy. Amus de bekara boy yoni. Amus de yoni. Asan go sofara teleka san ga krutu. Ta rector fesa san go. No mo. Hij telek na pa fes rector. Rector als wel vraag. Dan amma van meisje tak. Meneer rector. Na boy disi. Wat dat boys bepleeg op die heer deed. Maar de rector actie tak wel. Van jou doa sak dis dan. Na boy disi. Maar amma van boy is straight kan ook kan. Rector vaak kan zo een boy 10 jaar. Volgens mij kwam meisje 11 zwanger. Na mama tak. Rector wansi. Rector tak wel. Ik moet eruit komen. Als je wettige en overtuigende bewijzen hebt, ben ik bereid. Amma tak. Lugo rector. Moet je een overtuigend bewijs. Akarapti boy. Yo niet kon ja. Me puso rector tak. Asandi abi. Je kan zwanger worden meisje. Dus aan mij lono. Pura boy broeko in verstand. Puso rector tak. Ayon niet. Dus nog een zwanger worden meisje. No maar vader mij longo na boy. A boy tak mama stop. Mama stop. If you do all as zaak. Ik heb je hele post niet gezien. Ik dacht dat je ergens anders was. Waar was je? Ik was bovenop om hem beneden te maken, brada. Wat? Ik was toen met hem bovenop om met hem beneden te maken. Je was bovenop om hem beneden te maken. Om beneden te maken. Ik begrijp er niets van. Zeg dat niet. Wat? Je was bovenop om hem beneden te maken. Om met hem beneden te maken, brada. Maar ik begrijp er niets van. Je was bovenop om hem beneden te maken. Wat is dat nou, man? Ik ver bovenop. Ik ga met het terrein tot beneden gaan maken. Oh, ik was op zee. Ik was op zee. Ik ga met mijn grom, brada. Oh! Ik ga op zee. Hoe met wat grom? Met mijn grom. Oh, je was bovenop om hem beneden. Ik was bovenop om met hem beneden te maken, brada. Ik bak in mijn brada. Je weet wat? Nog weet je, maar ben je vet tegen man? Hij gaat schieren met deze apotheek, brada. Zeg je? Hij gaat schieren met deze apotheek. Je gaat schuren? Hij heeft prepostak deze apotheek, brada. Je gaat kost apotheek? Hij heeft kost je slag, brada. Zijn ze dan? Are missing me picking boy. Beta ki boy go this apotheek to buy picking so pakari di dibri kaka brada. Cuma? Saya nak bawa ke bayi? This di dibri kaka. Oh, asa face dah. Ya. Nanti brada. Oh, saya nak bawa ke bayi. Mitai buy picking so di dibri kaka brada. Omeni, waktu. Mitai go buy to kuarki di dibri kaka brada. Iya. To disi boy go apotheek ke ba. To disi boy taki har mener di kuarki di dibri kaka. To disi peri postak apotheek sai santa ki brada. Entah ki mas go hoso taki yu papa di dibri moro naka ka kuarki soso kolu enga. Alleen die duivel heeft vroeger kaka kuarki brada. Ja, niet meer. Baki no is eten voor geld brada. Ja, alles is duurder. Maar wacht even. Laat me je helpen, man. Wacht, je staat... Wat heb je hier? Wacht even.
Oh, Sam! Groente, brada. Ja, groente, hè? Ja. Wil je een beetje dichter bij die microfoon komen? Wat is dit dan? Deze mama gogo yoiri, brada. Wat? Mama gogo yoiri, brada. Oh, kom maar weer. En wat is dit dan? Deze toch konger, brada. Wat? Konger. Komkommer. Komkommer. Oh. En dit? Deze tomaten, brada. Tomaten, dit is leuk hè. Het lijkt toch wat anders. Lekker tomaten, brada. Lekker tomaten. En wat is dit dan? Boulanger. Wat? Boulanger. Oh, boulanger. En wat kosten al deze dingen dan? Zo 40 cent. 40 cent allo zijn die. 40 cent, brada. Allo zijn die. Bagi goedkoop, brada. 40 cent. Deze atoomtijdperk, waar gaat het kwartje vinden, brada? Oh, wacht, ik zie wat anders hier, ja. Sana dis dan. Deze koos banti, brada. Lukum met de thee van lange, brada. Oh! Ay, mooi lang het. Met de thee lange toch gevallig, zoiets, brada. Ja. Maar wacht even, wacht. Wat is dit dan? Deze Caprica, brada. Saning? Caprica, brada. Ik heb het niet goed. Wat is dit ding? Caprica, brada. Caprica. Oh, paprika. Paprika. Caprica. Paprika. Wel is goed. Ik heb nodig hoor, maar... Deze komt betalen, brada. Wat? Tomaten is gestolen, brada. Mijn voering. Voer, brada. Dus je nog aan je wami sa paita Nou, bara? berat ik vrolijk, hoe kan je hati borong ke mami borong? No, maar een vrouw had die no bro, my no. Borong, brada. Dus te praat die vrouw voor je. Borong heb ik ook borong gehad. Dus je nog aan je ma automatisch. Na brada, fago dira. Maar je pai Tamara toch? Ala date tavi tamara kan dit trawiki het na fini. Nee, echt Tamara. Je kon zonde, kote kamoni. Mi ben pai wa uruang ba toch? Uruan tung silang at brada. Mi one wiki hori pasensi ka ba? Hori wiki two wiki pasensi. Tau te no hari sensi fago hori pasensi brada. Mi pai disi. Yara, mi pai Tamara. Bagi tamara mamanten to furuku mi kong ka ba? Ya, ikan kong. Te yu hosan ade to tuarfu uru baka mi kong. Ya, to afiri. Te tuarfu uru mi ko yu hosan ade to siksi uru baka mi. Wakti. Damoro better take command dai te ki bedi dai tare ko pot damoro bung. Nesta ma teno feni moni kande stanto boma hori ka siko tu boro ko hele. Mio pada. Des wakti. Des saya du pato mati disi. Siko tu mi ko hori brada. Wakti. Ma yere, o me san yetu. Ye ser gruntu, ye ser sani, ma ye ukutu. Mi ko huku brada, mi ko huku pigi cari frogo brada. O yo cara frogo uku. Ani cari frogo huku brada. Da pia fraude da. Mi ko miki pasi brada. Oh, a fraude sa yune uka fraude uku. Mi frogo sali sampa sa brada. No ite. Te mi frogo hen serefigo huku. Dan kande hen nodi na peni brada. Oh. Hen nodi na peni. Hen frede poti worong brada. Samsa? Frede poti worong brada. Mine, begrijp saya taki. Dus da fraude uku. Te hen poti worong kabat to man nama peni pisi brada. Oh, dus da fraude serefi pot ane da pota woro jasa Tono peni brada. Dane uku ane kisnak. Oh, dus ay ye peng. Temi poti worong wasi tu koko go. Dus ay serefi pota woro. Mi serefi poti worong ko pala brada. Oh, da ye kisi. Temi poti worong wasi koko tu musu peni disi koro. Oh, ya. Mada sanga sawe uku soda. Kisi ukui, kisi korobia, kisi datara, torong kane snake fish peni ka. Snake fish, no? Ada tiago sergi desma. Na wawa sunga soso bai brada mi serefi ya. Oh, waktu, saan dia derape dan? Waktu messi, wapa kerja. Fufuru brada. Ano fufuru? Binamak lukisan. Hiu luku misani temi go mi furo serefi luku misani ka brada. Ya. Waktu sama lees ya. Aan de heer S. K. P. Aan de heer S. K. P. Sada die? Nggak sabi brada. No, sumabeng. Center kelas kau punca brada.
Sinterklaas kapuntje. Kapuntje, brada. Oh, dat is sama neng. Disi ini, brada. Apa ane pepe nane di Sinterklaas na burgerlijk staan. Misalnya yang Sinterklaas kapuntje, brada. Vooral dat je Sinterklaas kaufleutje, brada. Oh. Maar dat pega nga sa dis. Na abeng. Brada, ala yari. Sinterklaas, cari kong kado halas semua. Disi yari migo cari kado, brada. Oh, dat is ala yari Sinterklaas chaka doko. Dat is yari operas. Disi yari mi cari ko waslah ko brada, brada. Oh, dat is operas Sinterklaas dis yari. Musuh to brada, dang. Ik dacht, ik vind het leuk van je. Maar jere, Bati, tegen Sinterklaas, je lang cadeau gewoon je dat ik weet. Je nou musuh niet pikken zo. Je zing wat zing je ding of zo, want Sinterklaas zing. Musuh sing itu Dat brada. soort zing je zing dan. Sinterklaas kau punya. Sekuat meter punya. Sekuat meter langsnya. Danke Sinterklaas. Boy. Ay. Maar jere, tegen Sinterklaas, je no vrede Pieter Baas dat pedang. Nako frente brada. Je no vrede Pieter Baas. Brada misi servi Peter Bas. Je zing wat je Pieter Baas toe. Dat soort wat je zing die Pieter Baas. Si daar komt die Koreal, die stoomboot. De Koreaan, daar komt die stoomboot. Daar komt de stoomboot. Ik Spanje weer aan. Ik zie daar Sint Nicolaas als tangar van mijn zij. Ten niet lukken dat mijn zij. Daar komt de stoomboot. Ik Spanje weer aan. Well, ibi adri bumati. Ala pres de mai waka. Prisir pres de go, sari pres de go. Bijna 15 jaar lang de mamati. Maar no mo, de mame ko afspraak wat dit akere. Minusap suma dede fosi. Maar we hebben afspraak dat ini wan funu di dede fosi, den tutrawang, tewe go bereng, aman di dede, da wala malai poti, wan money na ini dede chisi. Dat na fata man kwe, paman kan bij een en ander hand geld. So de man mek mo voor, pam, 3 maanden. Jongen, ajes lek de man besa ba fesi, ay bea baka wan dede. Wan dede, dat zo pech, dat bero or sonde. De tutra matak no, da mus doa san sa ubetaki umati dede, de man ga beri. Paisi de man gora bera kisi opo, awaf de matak ay no ube mek mo for, ta kumpoto an san jamang. Pere sa usadu, usapot 300 kolo jama wala mala, wala tu, atramatak ay. Afos mango apur 300 kolo. Poteng mooi, domarin mo papier, apota 300 kolo na kisatak. Ay baya, ay boy Charlie. Ye bueno. Mafen, isa bay wan shoot sante doro. Apota 300 kolo mangwe. Ano wat tweede man kono? Aman po 300 kolo toe. Dat was de afspraak. Shaman dat haar wan buku purin ne se saka. Tek wan pen. Atak welugo Charlie, ube mek mo fo. Dus mi moest die 300 kolo toe. Maar isap ti daar zonde. Den bank no opo. Ala de banyi tapu. Dus isap sa yere sa me do. Me schrijf een check voor 600 kolo. Daar pota check voor 600. Dat teka 300 potine saka. Dat tak de sabay isaka wan bank te doro de broka check. Je grabe ori. Dat je jokke. Dat je vinger. Dat je vinger. Je vinger. Dat ik ba vinger. Dat je lul. Wat is het? Een telefoon. Walezi in Amerika. De man kon weer in een kerkie naar een grond tap libi. Seks, drugs, samoro, no sap no. Dat de man tak weer die de neti wo orwan dienst en een onderwerp voor de seks. We jora a kerkie bij Gwente leiji. Van de man jere seks o taki na kerkie.
Wa fur moro jam. Prop atenti fur. I think adomri jompo kata pakans. Atak wel, dames en heren. Vanavond gaan we over seks praten. Maar alvorens dat te doen, gaan wij even aan de mensen in de zaal, in de kerk, een vraag stellen. Want je weet, seks is ook verdeeld in allerlei categorie. Dus ik wil allereerst vragen, wie zijn de mensen hier in de zaal van hij en zij? Bijna eerst zaal zoete vinger. Adomritak, doroi. Bijna eerst zaal lady. Hij en zij is een normale situatie. Maar toes maar thuis doen, die niet van hij en zij zijn. Adomritak, en nu wil ik weten wie zijn de mensen van zij en zij. 3/4 de oma opogwe. Watu matang, watu vrouw. Adomritak baka. En nu wil ik weten wie zijn de mensen van hij en hij. Ano asal ko le dalas magwe. Wat is logisch? Hij en zij. Zij en zij. Hij en hij. Dus dat is alleen. Wamana motang. Wamana mos doy natal. Adomritak maar meneer. Je bent niet van hij en zij. Je bent niet van hij en hij. Je bent niet van zij en zij. Dat is hij. Maar dominee, nou actie van ik en ik. Minister Bego. Bego? Minister Justitie. Minister Justitie. Iya, lagi ya samiti. Samiti soda. Mes, tadi me kamu yo. Ni yo marosmi. De jong maar als Wa yo marosmi pura na portman wel. ja, maar E na portman se logo mes. Alai pot mana teji. Iya. Iya. Ngas tudo. Igas koutu. Iya. Para school oren. Oh. Ja. Tadi kono de kostan ni waro fra. Sade aksi soda pela. Mes, school tax mi taki. E mi sama yo man. Mi taki yo service. Taka e. Iya ka pepe puta portman da yo man tete. Mi taki lero. Ini mi ko bini jamme. Tapi wa mi puta bakada ke ini class. Iya. Atak yang may pinafida yung may kaya ambo na bebe. Iya, maleti. Teni kleis, dai no piri. No, teni ko binay ko te kalego. Oh ya? Misir ka kaya lang ano go. Ipiri? Misir ka kaya lang ano go. Dai no dunoti. No, beri kita kabu padulay nga abi. Wala da maleta ngai. May ere problem. Ay. Fafu awaf de umap TV. Sana no pad. Paano maka sana no? Maya. Dahil lang sa kendera ito tagi. Isa pa wandi apa? Iya wa si sir. Awang say swer tutay. Kape dam da siya lang ah. We mas mi dito ri. Mas. Awak ciok kayo kanin maka. Wang may wakanya baka? Iya, kami lang ang tanga yung kay Scarlett Lerem na beshi. Ako to na usap kay gusti der. De no wakafi si de tu. So, winasa yung mayong ako na usap. Agwen ka sa kalima kanna. Matry kang mistal to na usap ni gastrad. Alam lukin doon kasi kang ano firbo. Yeah. Nung miyari doron na yung mangkanta ko. Ayong man pe kahit tap. Yung mangkanta ko. Sana ti. Yung mangkanta kay ko at sondahan. Kaya sa taksawan. Eka at sondahan fu. Iya sana. Mida ko, ika at sondahan. Som na antu wafiri. Dakwe ya. E filo beso. Teno kasi fahan tuwang. Tente ka nga irkudu. Iya. Oh, but paano wate ka buto dahil ka tekaan? Tika sa filo mo, problem lo basiri ko. May ere problema. Yo bueno, peo ko sa
Milonga minister afiri. Oh ja, minister. Dan dat fatore wakamoro fa. Ja. Maar, Pam, zie dat. Is hij jong, is hij teenager? Mes me wakakan sweet am baka. Maar, alas op kiezie, om mij aan. Alas op tuwa. Ja. Mes a 6 jaar pa. Sik ba? A 6 jaar pa kan mo dan minister mo to fruko. Ano lo sa da traw sa afiri. Yoga dat ra. Iya mo Maria Care Bells baby no ba. Say wali? Maria Care Bells baby. Maria Kerber, baby. Iya to ano ay yung ano ko so sinam tapu. At tipsi kini waso ko kila tipsi ko bikin para de kontak de mo dokter. Ang ada tes mo so. No. Maria Care Bells baby. Maria Kerber, baby. Iya. Oh ya. Ikaw wala na tawi trip sa. Ibe ko ba? Iya. At ay mi ka na bala mo san sanino so. Maaba bells sa pide sa dito ko. Abat ko, baby. Ano sa bells? Dagdag ni baby. Yo, cheer bro, lad. Here. Ibiabi. Aprope, bro. Kamer ka, bro. Ay, Isabel ka. nalay ka to. Iya, abia uma kibero ko dapat. Tapi tayo, sila pwede. Abdi dapat. Wam. We look up citra day. Napalakas na siya. Kita sa trupa. Atroba. At trupa dito ni Mes. Kamsa. Mes lang ni Mes pisan iski. William. At domino. At rinigit sa. Bis doy din niya. Bis nakay din siya ko. Dan Frost doon na binebre. Oh ya? Parang ba mo pa doro siya. Nama Fro, barta ki. Aga oras las nung. Aga wala siya. Hindi rin. Ay. Was ko Birdman Irene daw. Aya Irena. Iya, na primero kung si Irene ko. Mes lang na, ni ora la kamo men natin. Irene, wakay ko. Saan sana? Mes nga pa niya, kuto sa Irene wakay ko. Irena sa niya putewa ka. Alam ni Steve Guro, Mes. Iya mekra. Wees jij dat ook, Crossbay? De man verwacht dat meisje. Wat is er met je gebeurd? Ben je van onkel? Is die auto je geslagen? Alles wat zo kan. Iya pa sa rola. Iya. Nee, op ik dat neem vrouw. Ik ga morgen trouwen, dus ik heb krulpennen gezet. Bago. Das kaya ko notice. Ya ka na. Pero may namin isa ng yoga ka. Oh. Napari namin gusto yung ayusin na trawan mo. Ay papendang. Ano pero kakantor? Iya, ano na ka toro moro? Ah, cheris mapod. At sosla ko min langat ba? Bibay na Facebook ba? At kita kay kuaro ko. Ay kadoro kantoro. At yung aspesa na tapenta fra. Oh, iya. Ibe hira tori, iya. Tapi ka pro lebak bakrab de Debe potsan je na ka toro. Meisje, asref yur da tapsit sosla. Et no bilu kuta ko era referensi. Jemi masrano bunto. So, pasende. Mina mabasta. Da sai du da. So nang takatora nga mili. Ita ka nga mail. Iya, ni mili chare tak mili chare ibasa Alexa tapsi. Atap say. Iya, chare ibasa Alex. Pago Lucas King. Basa Alex luken. Iya. Mem chare ngo. Basa Alex luken. Tegen tax mapot sangen. Dana na famir masano. Alle sotani. Oh, iya. Takay guwaseng. Bayawan namli. Akrime moy impu. Dames en heren. Isabi. Vooral de kodremadi de lange ja. Ja, zo lazy is er naar typisch volksscènes. Hè? Maar ik bedoel dat ik Fernando Bigi, una fusma. Dus alles masabalas ma bijna. Maar dat zo lazy. Des masabito mogelijk is schreef. En dan moet je wat pissen. Oto na kwam boy. Bam! Tu vrouw e koiri. Kade tata puku yana. Maar de hera slag. Bam! De longo luku. A piste dat is malonso. Malonso. Luku de nou. Tang. Dodo. Ana boy Bert. Wat Bert dan? Bert die ben ik maar 95 jaar.
Ino sa bed. Abja wam tibo sa boy futu belanga sika. Adak ai mi sa bed tai. No ai. Bed brada be ser worta usra tap nauku. Iya. Dabe wasa worti na agupatu. Iya, ai mi sa ben. Ai no me kise. Abeli banga yo si fabra werti. Yo sanga wan se so e futa abeli banga Alexi de le kaskro boto. So ta Alexi dan. Ino saba Alexi mang. Alexi di be ko nai cross a prasi ja uma feng, adoro uma feng. Ada pop tinangeng. Awak ti wet isre fi data ka hola tab akiseng. Da sa nego. Da dia takato, ma da ne luka yok ma di don da pete da. No mo ke fu meta tra tak ma wakti era. Ayo mo dis mi sabe ya. Isaba frodin be was cross ja fia bella. Well, the tax say, I am going to see Mabe Uroko. Da young be con da peco teteng, tescorok boto. I am going to see Misabe Bisma, Misabe Grandma, Misabe Grandpa. A grandpa be is fallen the sick. Iya, dan amma coaching. Da pacoching. That's all the boy coaches. There's a boy not sang by a fallen sick boy. No matter trawa. Oh, there's a mabia, grandma babeng. Da wan geslachtsziekte. Wan lazy, wan domri, wan pastor, nang wan rabbi. Eri de neer, discussiëren, takekong. No mo wan tema aksi tak bayere. Amoni di we pikin na church. Sawe doange. La mata we praten. Tussen Gado en Kiswan deel, en wie gemeente Kiswan deel. Adam die vast bijat, wel, wij doen het zo, we nemen dat geld en we doen sociale projecten, we helpen de arme mensen en zo. Aparte tak, wij doen ook hetzelfde ongeveer, we bouwen scholen en kerken. Daar laatste maar na doet ook Arabi. Maar Rabbi, hoe doe jij met je collectegeld? Ah, Arabi tak, wij delen het eerlijk met God hoor. Ja, maar hoe deel je dat dan? Hij zegt gewoon, kijk, als we hebben gecollecteerd na de kerk, pakken we het hele zakje niet en we gooien alles in de lucht en wat niet beneden komt is voor ons, wat boven blijft is voor God. Wala malasari. Torku. Pada mai taki. Dawan san mituan torku ja. Adel na toso. Dawan mata da trai du ronda ina atoso. Da komita torku e futu ang katrol. Liver say subject katrol te futu boroko ang fasi. Da tak so. Hey, wat is jou overkomen? Atak wel, dokter. Ik vertel dokter. Dat ja, vertel maar. Wel dokter. Is gebeurd zo. Dokter. Ik woon hoog 2. 2 hoog hebben we. Ik ben kino bioscoop gaan. Ik kom thuis. Wanneer ik ben thuis kom, ik voel zak, sleutel niet vinden. Ik niet boven. Ik moet slapen. Morgen niet slapen, niet werken. Ik zie pijp. Ik klem een pijp. Maar dokter, ik 2 hoog. Wanneer ik ben 1 hoog, ik zie door venster van buurman in slaapkamer buurman. En ik zie buurman en buurvrouw omhelzen. Ik ook omhelzen pijp. Ik zie buurman kleren weg. Ik ook kleren weg. Ik zie buurvrouw kleren weg. Ik kijk ook zo grote. Paprika ook. Ik zie buurvrouw kleren weg. Ik zie buurman, pak buurvrouw.
Voor je op bek. Ik kijk. Ik hou een beetje. Stevig. Ik die buurman. Springen op buurvrouw. Bedkudde, bedkudde, bedkudde. Bedkudde, bedkudde, bedkudde. Bedkudde, bedkudde. Ik schudde ook. Ik schudde. En nu zegt hij. Buurman laat buurvrouw. En ik laat pijp. Daarom ik liggen hier.